morning. Ook als ik naar pakketten, ik probeer het heel erg angstvallig te vermijden, zodat het lijkt alsof ik heel georganiseerd iemand ben. Maar daar heb ik Evie voor. Hallo. Is dit je eerste keer in de vlog? Ja. Yes. Oh mijn god, groetje. Nee, ik wil graag de groeten doen aan mijn moeder. Ja. Evie heb ik leren kennen omdat ze bij Linda Meijden stage liep en altijd leuke ideeën had. En toen kwam ik haar nog een keer tegen in de stad. In een hele leuke outfit. En toen dacht ik, oh ja, dit leuke vrolijke kind. Dus toen hebben we contact met elkaar gezocht. En nou ja, ik eigenlijk met Evie. En nu helpt ze mij met allerlei hele fijne dingen. Van producties tot moodboards maken en mailboxen bijhouden en dat soort dingen. Dus ik dacht, ik laat jullie even zien hoe dat dan werkt. We zijn nu om 9 uur bij elkaar gekomen. Dan nemen we alle to-do's door voor de komende 2 dagen. Dus dingen ophalen op kantoor, een voorstel uitwerken met een interieurmerk. Looks voor Fashion Week helpen, stylen, dat soort dingen. En dan ga ik verder gewoon vandaag verder met mijn dag. En is even hier lekker aan de slag. En dat is super fijn. Dus nu zijn we met een voorstel bezig en dat ziet er dan zo uit. Ja, wij proberen altijd dingen visueel te maken. Dus dat je links een moodboard ook met bestaand beeld verwerkt. En dan rechts uitleg over wie je bent. Ja, kijk, ziet er mooi uit. Dit is dan nog niet klaar qua. Nee, is prima. Pretty! Jullie kunnen wel raden waar dit over gaat. Ik ben nu doorgereisd naar een presentatie van L'Oréal. Waar de muziek heel hard staat. En waar Lena ook is. Iedereen was afwezig. Lekker koffie, croissants en mooie beauty spullen. Dus ik ben helemaal in mijn nopjes. Wel heb ik net bij binnenkomst meteen een glas water op mijn thee gegooid. Event was top. Er zit ook één lipsticklijn in waar ik echt mega huge fan van ben. Ik moet jullie even laten zien. Het zit hier ergens in het boekje. Dit zijn dus een aantal tinten die ik sowieso heel mooi vind. Echt van die berry kleurtjes. En die staan dus iedereen. Want de vraag is altijd, oké, ik zie er zo en zo uit. Welke kleur rood bijvoorbeeld staat mij? En al deze meiden hebben dus dezelfde kleur rood op. En die staat dus iedereen. Ik vind het echt briljant. En gewoon draagbare fijne kleuren. Nou, tot zover. Ik hoop dat je ook in de goodiebag zit. Ik ben nu met Lena, die jullie al in de spiegel. Wij matchen echt goed vandaag. Ze ja, helemaal altijd koud, toch? Ja. En ook allebei colletje. Lekker. Dit is dus de lifehack. Dunne coltruitjes die je overal onder kan doen, zodat je gewoon overleeft en er ook nog leuk uitziet. Ik heb nu een heel heattech pak hieronder. Moet kunnen. Dat is ook niet iets nieuws onder de zon, dat jij een soort van dikke leggings draagt onder gewoon zomerjurken. Ik heb nu die Uniqlo Alexander Wang, dat pak aan. Nou, dat is niet normaal. Maar het is al helemaal uitverkocht in zwart. Ik moet meer hebben. Wij zijn nu nog even wat lopende projecten aan het doornemen. En dan ga ik naar H&M om styling uit te zoeken voor een shoot. Ik neem jullie heel erg gedetailleerd mee in de dag deze vlogmas. Maar het is wel leuk. Leuk. Ja. Is dit sarcasme wat ik hoor? Of... Nee, je kan niet wachten. Ik kan kijken. Je hebt geen idee. Je trouwste fan. Zit hier. Elke keer als Lena ook in de vlog zit, dan heeft ze het niet door. En dan zit je of op je helemaal in je mobiel, of je kijkt dan helemaal liever naar mij. Ja, een beetje verliefd op de jaren. Snap ik. Wie niet? Ik heb dus als ik meer dan 2 koffies op een dag drink, word ik helemaal stuiterballerig. Dus ik geef aan chai latte, wat gewoon chocolademelk voor volwassenen is. Oké, de styling is check. Ik ben thuis. Ik ga nu heel snel klaarmaken voor shownieuws. Ik heb eten besteld. En ik eet hier even nog een cracker. Ik heb met Evie de productie van een ander mini shootje doorgenomen. En dan ga ik weer door. Die zag je niet aankomen, hè? Nee. We hebben net een stuk opgenomen over trends voor volgend jaar en wat een beetje de do's en don'ts zijn. Een hint, zebraprint blijft. Nu wordt cake bijgewerkt en dan ga ik
me eens even inlezen in de onderwerpen van vanavond. Moet ik ook nog even doen. En dan hebben we een generale repetitie. En dan is het 3 kwartier wachten en dan gaan we live. Dus als je er eenmaal bent, dan gaat het altijd heel snel. Ook al ben je hier wel tussen 7 en 12. Dus dat is best een tijd, maar het vliegt voorbij. Nou ja, niet altijd. Ik hoop vandaag wel. Vandaag wel. Items. Slechtste licht ooit! Ja, dit is echt het licht wat je wil hebben. Voordat je op tv gaat, ja, even nog die check in de spiegel. Je even denkt, dat je denkt, ik zie er echt goed uit. Ja. En dan kijk je en dan denk je, oh nee. Je denkt, geef ik gewoon licht, ja, hier? Of wat is gebeurt het hier? Hoe lichtbeige kan maar je zijn? Maar neem het licht even in het shot ook, Jara. Want wat zien we hier hangen? Geen goede dingen voor selfies. Nee, dus als iemand nog tips heeft voor de lichtverbetering hier, is het al beter. Hier, oh. Eventjes commenten eronder. We willen gewoon een goede ringlight voor onze social momenten. Ja, dat we gewoon in de kleedkamer even leuk... Dus als jullie tips hebben waar we dat goedkoop op de kop kunnen tikken... Oh, we moeten naar binnen. Ik kom net binnen. Ik heb dan altijd zo'n zin in iets lekkers. Frietjes, chips. Op een andere oppervlakkige noot ben ik wel weer into de lipgloss de laatste tijd. En ik onthulde net in shownieuws iets over mijn nieuwe Fred-collectie. Namelijk dat er zebraprint in zit. On that note ga ik nu lekker douchen, mijn make-up eraf halen, een geurkaars aanzetten en muziek afspelen. En me klaarmaken voor het eind van deze dag. En nog één dagje knallen morgen. Ik heb gedoucht en het is nu 2:30. En ik voel me zo gestrest over hoe ik op alles achterloop. En hoeveel mails ik heb die ik nog niet heb kunnen beantwoorden. En zoveel taken die ik nog moet doen. Er moet morgen video online. Superveel dingen die ik nog moet lezen, die ik nog moet doen. Administratie. Ah, dus ik denk dat ik gewoon nog even ga werken. Het hoort er natuurlijk ook bij, dus dat wil ik jullie ook laten zien. Ik ga nog even in bed werken met thee en mijn laptop. En totdat ik wat meer rust heb. Step back up. Morning! Lekker make-uploos leven. Ik ben vandaag met Evie aan het werk. Ze is een tafelkleed aan het stomen. Terwijl het al op de tafel ligt. Is goed. We gaan een mooie foto maken voor Nespresso. Ik werk eigenlijk al een jaar ongeveer met ze samen. En heb natuurlijk ook al heel lang zo'n apparaat in mijn huis staan. Dus dat was echt wel een dream come true. Gewoon eindeloze coffee supplies. En ze hebben nu een hele mooie collectie. Geïnspireerd op Parijs met roze en zwart. Dus ik dacht, ik ga ervoor. Ik ga een hele mooie foto maken. We hebben allemaal leuke props. Ja, dan sla je toch een beetje door als je een meisje bent en van foto's houdt. En dan wil je gewoon het mooiste. Ook is alles wat ik tijdens de vakantie heb opgebouwd aan beige tinten inmiddels wel verdwenen. Of het contrast met deze muur is gewoon heel groot qua licht en donker. Eén van de twee. Vandaag ga ik weer heel veel doen voor mijn gevoel. Ik ga om 11 uur naar de bank om even wat saaie dingen zoals verzekeringen en zo te doen. En dan ga ik met Jessie op kantoor een video opnemen. En dan ga ik een shoot doen voor H&M. En dan nog even snel wat dingen wegwerken. Dan een etentje bij Lena thuis waar een sterrenchef bij haar thuis komt koken. Super grappig idee. Het is een soort pop-up guerrilla marketing actie van een supermarkt. Super lachen. Ik ben heel benieuwd en er zijn allemaal vriendinnetjes. Dus dat is leuk. Looking good. Hallo kleine taartjes. Hier nog allemaal props. Hoe lief is dit jongens? Love you. En er is ook een met love you more. Cute. Hoe leuk zijn deze? Lekker dik ingepakt. We hebben net foto's gemaakt bij de mooiste lichtjes van Amsterdam. In de Spiegelgracht is dit Insta-tip. Hostess with the mostess! Ik heb nog geen make-up op. Je ziet er geweldig uit. Superster. Zo leuk. Hey! Deze tafel. Onze chefkes. Ik ben bij mijn liefste schatje Lena. Oh, champagne wordt gepropt. Gewoon je live. We hebben een heel mooi diner. Daar komt een nieuwe online-only supermarkt. Crisp en die komen vandaag voor ons koken. Met een hele leuke kok en wijn. En supermooie tafel gedekt. Dat is jouw ding, hè?
Op zich is Lena de beste kok die ik in mijn leven ken, dus dit wordt nog moeilijk te overtreffen. Maar prima. Toen Lena jarig was, had ze 3 pasta's gemaakt met onder andere 1 saus met 8 uur gegaard stoofvlees. En de lekkerste zelfgemaakte saladedressing die ik gewoon los heb op zitten lepelen, omdat ik het zo lekker vond. De awesome boeken, zoals Jara hem ook al noemt. Awesome boeken. Awesome. Gaat ie vies. Yes. Cheers. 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 En het ziet er zo mooi uit. Ik ben heel benieuwd. Cheers. Het feestelijke duo. Joe, in te huren voor alle feestappartijen. Net als op mijn verjaardag. Terwijl jullie ook aan bij zwarte broek en zo'n witte blouse en strak haar. Hoi, welkom bij een nieuwe vlog. Dacht ik over. Ik ben nog opnieuw. Oké, okay. Hoi, welkom bij een nieuwe vlog. Hallo. We hebben deze keer super veel leuke dingen te bespreken. Hey, Jarek Michels. Hey, hallo. We zijn bij een super leuke game van Lena. Nou, echt super leuk materiaal. Echt leuk. Goedemorgen. Dat was echt een hele gezellige avond. Ik was eerst heel moe, maar ik leefde helemaal op toen ik met mijn vriendinnen was. En al dat lekkere eten en muziek en wijn. Dus het was een top begin van het weekend en echt heel leuk om iedereen maar even te zien. Ik hoop dat jullie ook een lekker weekend hebben en ik zie je morgen weer. Doei!